Oké, het is 11 december. Ik sta hier op station Gouda. Ja, het sneeuwt. Gisteren is de nieuwe dienstregeling ingegaan en dat is eigenlijk waarom ik hier op Gouda sta. Ik ga zo meteen met die Airnet Sprinter naar het nieuw geopend station Boskoop Snijderwijk. Nou, daar ben ik dan. Voor het eerst op station Boskoop Snijderwijk. En als enige zo te zien. Maar ja, dat was mijn eerste indruk. Het is een klein station, zomaar één perron. En het is natuurlijk heel koud vandaag. Er is geen echte wachtruimte. Dus het half uurtje dat ik hier sta te wachten tot de volgende trein komt, het wordt even bikkelen. Maar ja, genoeg tijd om de boel te verkennen, zou ik zeggen. Ron oogt heel modern, maar dat is vrij logisch eigenlijk, omdat het nog maar 2 dagen oud is. Dus. En natuurlijk de blauwe borden met Boskoop Snijderwijk. Nou, deze borden zijn op dit kanaal vooral bekend vanwege de Stationskampioen filmpje die we in juni hebben geplaatst, waarbij we 103 van deze borden bezocht hebben, allemaal binnen 12 uur. En dan hier een rood bord en kleiner dan een blauwe borden. Door de sneeuw kan ik niet zien wat erop staat. Ah, er staat dus Airnet op. Nou, de wachtkamer ziet er moderner uit dan bij de meeste NS-stations. Maar biedt niet echt schutting tegen de kou van vandaag. Dus ik ga nog even rondlopen om warm te blijven. Gelukkig wel veel ruimte op het perron en dat mis ik bijvoorbeeld op station Waddinxveen Noord een beetje. Oké, okay, daar staan een paar mannetjes aan het scherm te werken, een beetje kinderziektes verhelpen. Ook de fietsenstalling is nog niet heel erg vol. Of mensen blijven thuis in dit weer, of ze kennen het station nog niet heel goed. Wat me opvalt is dat er gebruik is gemaakt van rode bakstenen. En dat heb ik eigenlijk nog niet eerder gezien bij een Airnet station. Dit vind ik mooi. Zo'n hokje, zo'n Airnet hokje met de rode kaartautomaat. En de dienstregeling. Allemaal keurig op één plek. Beginnen we bij welkom, wat zeg jij? Reisinformatie en uiteindelijk ook nog hulp hoe verder kunt reizen. Oh perfect, de nieuwe spoorkaart. Laten we die even bekijken. Er zijn een paar opvallende dingen veranderd. Allereerst is in het oosten van Nederland Blauwnet gekomen. Heel mooi dat dat op de kaart in het geel staat. En verder zien we inderdaad hier bij Airnet het station Snijderwijk geopend. En later opent ook nog Waddinxveen Triangle. In 2018 is dat. Als ik zo in de verte kijk, is volgens mij de enige manier om het station op te komen de kant waar ik net vandaan kom.